2017 is het leukste feestje wat er is. De zon is onder, dus dat betekent het officiële einde van Oerol 2017. Helaas, helaas. En dan ik kan maar één ding zeggen en dat is bedankt. En ik zie jullie volgend jaar weer. Deze editie van Oerol kan rekenen we het een van de meest succesvolle uit de geschiedenis. De getallen die vind ik altijd een beetje verbloemen waar het echt om gaat. Namelijk dit het grootste podium van Europa en misschien wel van de wereld is voor jong talent dat een groot publiek ontmoet. En ja, getallen zijn dan heel indrukwekkend. Bijna 120.000 theaterkaarten, 90% bezetting van de tribunes, waardoor alle voorstellingen goed vol zaten. Deze zit erop. De organisatie kan hem nodig op Takomir. Dat het een mooi jaar wordt, dat we inzetten op meertaligheid volgend jaar samen met Land van Taal en Culturele Hoofdstad 2018. Dus een heel rijk programma met alle talen van de wereld en de culturen die we gaan vieren. Ja, echt Oerol.